Okay, Steenbok, this is de maand van oktober. We gaan even kijken. Alright, Steenbok in your house. Jong Steenbok tussen de leeftijd van 18 en 45. Dat is some sort of a problematic situatie met je huwelijk, met je relatie. Sommigen van jullie besluiten je huwelijk, je relatie tot een einde te beëindigen. Sommigen van jullie hebben problemen met je vader of met een oude man. Verdriet voor jullie Steenbok oude man. Verdriet over een problematic situatie. Heel veel moeilijkheid, heel veel problematic situatie surrounding je kinderen. Heel veel van jullie jong Steenbok mensen beëindigen je huwelijk of je relatie omdat je recognize daar is geen oplossing voor some sort of a problemen dat je hebt met je huwelijk, oké? Als we bekijken de eerste week moeilijkheid voor een Leo, een Ram en een boodschatte person. Een Leo, een Ram en een boodschatte person had some sort of a geheimhouding. Mensen ook komen achter wat deze mensen hebben gedaan en de chaos en problemen deze mensen hebben gecreëerd. Problematic situatie is nou tot een einde omdat de geheim wat een Ram heeft gedaan is nou out. In je huis van geld, mensen recognize dat een crave of gemanipuleerd some sort of a problematic situatie. Misschien dit is je kind, misschien dit is je man. Maar heel veel problematic situatie dat een crave of creëer surrounding je geld. Je financial status is nou tot een eind gekomen. Mensen recognize that some sort of a contractual overeenkomst, a crave zat geld te nemen. Dat was niet van ze. En hebben jou opgelegd heel veel geld. Dit komt uit, oké? Als we kijken in de environmenten, heel veel boosheid maken. Of een tweeling is zeer boos tegen jullie Steenbok en jullie ben zoiets als, ja, zoek het zelf uit. Hier is een situatie dat jij hebt zelf gecreëerd. Zoek het zelf uit. Zoals ik zie, boosheid. Een tweeling is boos. Boos tegen jou omdat de tweeling recognize dat some sort of a new start dat hij of zij wil, komt niet binnen en mensen nou krijgen inzicht van waarom, oké? Mensen gaan nou recognize dat een boodschatte en een Ram, een Leo, een boodschatte en een Ram was niet goed bezig. Mensen recognize dat een crave, een Leo en een Ram was zeer jaloers van jou. En dus kan dat als je bent een oude persoon, je recognize dat je kinderen hebben een netwerk en collaboreren om je teken te werken. Het heeft mee te maken met een crave, een Ram en een Leo, oké? Dus sommige van jullie gaat even jezelf even blokkeren of stap achter tegen deze mensen. In de energie van de huis van vrienden en kennissen. Iemand is verliefd op sommige van jullie Steenbok. Deze persoon is een kennis. Deze persoon heeft liefde voor jou, maar jij bent zoiets als, je bekijkt niet, je ziet deze persoon als gewoon een vriend of een kennis. Mensen nou recognize wat een Leo-man heeft gedaan. Een waterman vrouw recognize wie een Leo-man is en waarom een Leo-man is in contact genomen of gekomen bij deze waterman-person, omdat deze waterman-person is connected met u. En deze Leo-man wil some sort of een connectie met jou en is via een waterman-person wil even in je leven komen. Maar jij bent zoiets als, ja, ik weet niet wie jullie zijn. Ik wil eigenlijk niet connecten met mensen. En jullie Steenbok kunnen out of een situatie. Als jullie Steenbok hebben een zus, dat is een waterman. Mensen nou recognize wat deze waterman heeft gedaan. Mensen nou recognize dat een Leo zit te liggen en bedrikken. Mensen recognize dat een Leo zegt dat een boodschappenman was zijn vader. Mensen recognize het is niet waar. Deze boodschappenman heeft geen kinderen.
Dus mensen recognize dat een jong Leo man het gelicht en bedrikken dat de boodschap is de vader. En mensen recognize het is niet waar. Deze boodschappenman heeft geen kinderen en is niet van op de hoogte over wie deze Leo is. Dus een nieuwe start komt voor een boodschappenman omdat mensen recognize dat een Leo gebruikt een oude boodschappenman om te zeggen dat hij zijn vader was. En zodra krijgt een Leo en een tweeling some sort of a new start. Mensen nou recognize deze boodschappenman is niet van bekend van deze Leo en het is niet zijn vader. Mensen now come and recognize that a weeskaalman in some sort of overheid institution zit heel lang een nieuw contractual overeenkomst te geven aan illegal immigrants, illegal mensen. Dus het is een situatie waar mensen nou komen achter dat een weeskaalman in some sort of overheid institution gaf illegal mensen papier, documentatie van andere mensen die is al lang in Nederland en kopie, andere mensen informatie en gaf het aan een Leo en een Crave. En mensen nou recognize en gaat even zien hoe lang deze weeskaalman zet deze dingen om te doen, Dus het is een informatical tijdlijn dat komt op voor jullie. In de huis van waterman mensen, sommige van jullie, Steenbok dat is getrouwd met een waterman, je gaat even achterkomen dat deze relatie is nou over. Deze waterman is op zoek naar iemand nieuw of iemand anders. Heel veel van jullie Steenbok gaat nou recognize dat deze huwelijk of deze relatie is nou tot de eind gekomen. En een nieuwe liefde komt in direct voor jullie Steenbok. De Steenbok dat is in een relatie met een waterman mensen is zoiets als je beëindigt je huwelijks of je relatie en daar komt een nieuwe liefde aan voor jou. Dus dat is zeer positief. Dat komt best wel op. Dan mensen nou recognize wie is de moeder van een Leo person. Mensen recognize dat een Leo person heeft gelegen en bedriegen over wie is de moeder. Mensen recognize dat een jong Leo is gereisd en gebruikt de informatie en data van een Scorpion dat is vermist. En now mensen set the puzzle together and recognize dat deze jong Leo had gelegen en bedriegen. Dat een boodschappenman was zijn vader en mensen recognize dat is niet waar. Deze man ken je niet en weet niks. Verdriet voor een Scorpion vrouw. Data en informatie komt uit dat een Scorpion vrouw is connected met een Leo. En mensen nou krijgen inzicht van wie deze mensen zijn. Heel veel data en informatie is nou boven gekomen. Ram mensen geheim is nou uitgekomen. Mensen recognize dat een boodschap en een ram created a fraud. En mensen nou pak deze mensen. Deze zijn buitenlandse mensen dat het collaboreren met een ram en een weeskaalman. En creëer some sort of a nieuwe documentatie van deze buitenlandse mensen. Mensen nou krijgen inzicht en recognize wie zijn de grote spelletje door some sort of a illegal immigrant invloed in Nederland. Dan mensen recognize hoeveel geld een boodschappenman, ramman, samen had gecreëerd, some sort of a new start en hoeveel geld deze man heeft verdiend door de verbruikers van jullie Steenbok mensen. Dus mensen nou recognize dat een ramman heeft gelegen en bedriegen en hebben gebruikt een visperson informatie en data om heel veel geld te verdienen. Mensen nou recognize de leugens en deceptiveness en hoeveel geld, omdat mensen in authority is nou op zoek naar hoeveel geld is vermist en mensen recognize dat een ramman hebben hulp van een waterman en gaf deze ramman heel veel geld. Dat moet voor jullie Steenbok. Dus het is een situatie Steenbok waar heel veel informatie is nou boven water gekomen. En de eerste 2 weken is de week van de weeskaal. De derde en de vierde week is de week van de Scorpionnetje. Als je gaat naar de derde week, dat komt rustig uit voor jou. En jullie gaan nou achterkomen en recognize de oneerlijkheid van wat is gebeurd. De geheim van een ram person is nou uit. Mensen krijgen inzicht. Mensen nou recognize dat een waterman en een Leo is niet goed bezig.
Mensen krijgen inzicht vanuit een buitenlander over een groep buitenlander mensen dat creëren en formateren some sort of a chaos. And this come out. Then as you recognize the energy van de aarde mensen, heel veel van jullie financial status wordt beter. A new start come voor een boodschapman, omdat mensen recognize dat een boodschapman is niet hier connected met een horrible, oneerlijk spelletje van een young Steenbok person. Een young Steenbok person is nou in heel veel problemen gekomen, vanwege dat een young Steenbok person had collaboreren met een ram man en is in heel veel problemen gekomen. Dus als je ziet hier, Steenbok mannen, je bent in heel veel chaos, waar chaos is gebeurd vanwege door een ramman creëer deze chaos voor jullie oude Steenbok man. Oké. Als we bekijken, some sort of a new start voor je ondernemen, kom in. Dus heel veel van jullie dat is op zoek naar een nieuwe baan, een nieuwe promotie, kom op voor jullie Steenbok mensen. Dat is zeer positief. Een nieuwe offer komt. Mensen in authority have no inzicht over the working of a boodschatter, the working of a ram en een weeskal. En wat een boodschatter, een ram en een weeskal heeft gedaan. Mensen in authority is nou van op de hoogte en krijgt heel veel inzicht over een oneerlijkheid. De conflicts in the family is now over. Mensen now recognize dat een Leo zit te bedrieger liggen en bedriegen over heel veel geld. Mensen recognize dat een Leo was niet goed bezig en een Leo heeft heel veel geld genomen onder volste bedoorlijkheid. Deze situatie is nou boven water gekomen en mensen krijgen inzicht over waar heel veel geld is gebleven. Oké. Dus Steenbok mensen, je krijgt en inzicht over heel veel dingen dat zitten gebeurd. En so it says, the universe come in. En ik wil dat jullie deze nummer opschrijven. We hebben nummer 52, dat is 7. En it is the magical map. Dus wat betekent dit is dat in de eerste week heel veel dingen dat ging out of array, dat ging in de waarde, kom balance, omdat onverwacht informatie komt in, dat gaat jullie helpen. 52 is 7. Dan en de tweede week, 48 is 12, which is 3. The wishing well, some sort of a winsten en dromen dat je hebt, wordt vervuld in de tweede week, omdat mensen krijgen inzicht over een situatie dat het gespeeld rond jou en een balance komt binnen. Dus dit is best wel positief, de eerste en tweede week. De derde week, je krijgt een nieuwe start en this new start open up some sort of a new door van kansen voor jullie Steenbok. Mensen zijn boos tegen jou, maar het is een situatie waar jullie Steenbok is. So it says, ja, je kan blijven boos, maar ik ga verder met mijn leven, oké? Dus dit is een situatie waar heel veel van jullie Steenbok krijgen some sort of a nieuwe offer, nieuwe kans. En je gaat richting, je weet niet waar je gaat, maar je neemt de kans, je neemt de nieuwe kans en je gaat verder uit in je leven. Dan de laatste week is die energy en nog een 7 in de derde week, de laatste weken, de moonlighting. En de moonlighting is so it says, onverwacht dingen worden opgelost, oké? Sommige van jullie, je intuïtie is zo ook in de laatste week van oktober. En de reden is dat de 31 van oktober begint de mystical timeline. Vanaf nu tot en met 2022 tot en met 23. En dit open up nieuw deur van kansen voor jullie Steenbok gefaciliteerd. Nou, we hoop dat het helpt. Thumbs up. Namaste. Tot volgende keer.